Welkom. Als er draagvlak onder een school gemaakt moet worden, dan zijn er een heleboel pijlers aan te dragen. Op het moment dat we elkaar opzoeken, op het moment dat organisaties elkaar opzoeken, dan zie je dit soort mooie initiatieven ontstaan. Dus dank aan het team, dank aan de gemeente en dank zeker aan de mensen van IKEA voor dit mooie initiatief. Beter een goede Zweedse buur dan een verre vriend.